Raymond, sta ik hier tegenover de meest gelukkige tenniscoach van Nederland op dit moment? Ja, ja, denk ik wel. Kiek staat in de halve finale, bizar. Ja, ja, ik hoor Kiek zelf ook bizar zeggen. Ja. Ik zoek natuurlijk meer woorden dan bizar. Ja, ja, inderdaad. Ik zelf ook. Ja, op basis van het vertoonde spel de eerste vier rondes eigenlijk niet bizar. Op basis van het vertoonde spel van vandaag wel bizar. Geen moment echt goed getennist, wel waanzinnig geknokt. De rust waar we het over hadden, eigenlijk wat een beetje het sleutelwoord is geweest de afgelopen weken, was er vandaag niet. Heb op 4-2 achter ook wel vrij hard tegen hem moeten zijn. Echt in de trend van kop houden nu en gewoon je ding doen. Dat heeft ze wel goed opgepikt. Ze is daar echt vanaf 2-4 achter in de eerste set is ze gaan knokken met alles wat ze heeft. Dat was vandaag niet veel. Door fysieke omstandigheden. Alleen dat was uiteindelijk wel genoeg om de wedstrijd tegen Baczynski over de streep te trekken. Hoe knap is het dat het ook echt gelukt is, hè? Ondanks alles wat je net noemde? Ja, tuurlijk. Nou ja, het geeft alles aan. Weet je wel, iedereen die haar vandaag over de baan heeft zien lopen. Waarschijnlijk zou je in ieder ander toernooi, ergens in een beginfase van een toernooi, zou je terugtrekken. Zou je van de baan afstappen. Maar ja, in een kwartfinale van een Grand Slam gelden andere wetten. Heb ik van horen zeggen hoor, want ik heb er zelf nooit gestaan. Niet eens in de buurt gekomen. Dus, en dat heeft ze gedaan. Ze heeft geknokt met alles wat ze had. En nogmaals, dat is genoeg voor het bereiken van de halve finale. En vandaag kan ik dan niet euforisch zijn over het vertoonde spel. Wel over het vertoonde hart. Want op wilskracht gewonnen. En kun je misschien aangeven wat voor waarde deze overwinning heeft, wat het betekent? Je bent ook iemand met gevoel voor de tennisgeschiedenis. Ja, nou ja, ik moet zeggen, ik heb voor de rest niet zoveel gelezen. En om het tegen prestaties van 40 jaar geleden of zo weg te zetten. Iedere prestatie staat op zich. Ik heb het al vaak genoeg gezegd deze week. Ik ben gewoon super trots op haar. En de manier waarop het de laatste weken samenvalt. Het niveau wat ze gehaald heeft in de laatste vier rondes. De obstakels die ze daarin heeft overwonnen. En vandaag ook nog eens een keer laat zien dat het op een lelijke manier ook kan. Want dat was het wel vandaag. Maar ik zie ook aan je blik dat je bezorgd bent. Het gaat ongetwijfeld over die kuit van Kiki. Ja, ja, als je vandaag om, hoe laat zal die wedstrijd klaar zijn geweest? 5:30 of zo. Als je vandaag om 4:45 als een vrouw van een jaar of 70, weliswaar een behoorlijk fitte vrouw van een jaar of 70, over de baan heen strompelt. Ja, en morgen om 1:00 staat Serena Williams te wachten. Dan ben ik ongelooflijk trots en blij met balen van een halve finale. Maar dan is er op de eerste plaats is er bij mij bezorgdheid van morgen. En is daar ook echt een medische grond voor? Is het puur op basis van wat je hebt gezien of is er ook echt een medisch verhaal? Nou ja, ik ken Kiek nu wel aardig na een aantal maanden. En als ik één ding van haar weet, is dat het absoluut geen pieper is. Weet je wel, ze heeft er een bloedhekel aan. Als er voor ieder wissel was je de medische staf de baan op wordt gehaald. Dus dat doet zij eigenlijk nooit. Ja, dat deze dan vandaag, ja, dat zegt voor mij genoeg. En sowieso al, ja, weet je, het feit dat ze vandaag echt bagger serveert. Ja, dat heeft alles met die kuit te maken. Gewoon, ze kan bijna niet afzetten. Dus ja. Normaal gesproken zeg ik nooit, je gaat er maar doorheen, hè, dan gaat er maar wat kapot. Ja. Maar hoe sta je er nu in? Ja, ik ben trainer en ik moet het proces bewaken zoals het dan zo misselijk heet. Niet echt een woord voor jou? Nee, ik wil het ook bijna nog terugnemen, dus knip het er maar uit. Maar het is wel zo, daarom hoor je het ook zo vaak. En ik wil alleen maar zorgen dat zij zo goed mogelijk hier doorheen komt. Daarbij wel gezegd hebben natuurlijk dat er in een halve finale van een Grand Slam wel iets andere wetten gelden. Ja, want dan zoom ik tenslotte wel even uit. Het affiche morgen. Mensen komen naar het stadion voor de wedstrijd in de halve finale van Roland Garros. Ja. En daar staat Kiki Bertens tegenover Serena Williams. Ja, knijp nog maar even in mijn arm. Ja, op het moment dat je dat zegt is het natuurlijk echt... Verschijnt er een glimlach op mijn gezicht. En ben ik waanzinnig trots. Het affiche is mooi. En ja, ik hoop zo verschrikkelijk voor Kiek dat ze morgen fit genoeg is om echt te kunnen battelen daar zo met Serena. En dat zou geweldig zijn.